In Tietjerkstra-diel knapten de bjemmen als lucifershoutjes bij de zwiere storm van 28 oktober. Bjemme-expert Henk Oosterhuis is nou nog alle dagen op een paard om de boel op te romjen. En de meeste keer denken we knipt met even op met de kraanauto en het is shot. Maar kies van stoppen is net de rest. Dat is zat zwier. Dus dat moet even op een oren manier. Dat moet vreesd worden, dat moet knipt worden. Nou, dat betekent dus dat wij echt weten moeten. Wat zit er in de grond met kabels, leidingen. Dit is net zomaar klaar. Weet maar zo makkelijk. Het gaat om zo'n 250 gruttere bjemmen en honderden lietsere exemplaren. Het opromjen en herstellen van de skeer rint in de ton. De correcte kosten binnen nog net duidelijk. Het is heel moeilijk te zeggen. Als we praten over het oproemen van het hout, van de stam en de takken, ja, dan is met een paar €100 wel klaar. Maar er is meer. Het is een grote stop. Ik kan hier ook wel zien, een meter of 4, 6 lang. En wat zit eronder? De kabels, de leidingen. Het is al je maatwerk. Elk stop moet apart bezonnen worden. Wielst in Gariep nog een soort gebeuren mat, is de gemeente even verderop in Tietjerk al een stuk verder met het opromjen. Dat had vooral te krijgen met het plak waar de bjemmen stenen. Als het Wesserhut waait, liek als kwadlien 4 december nog, zitten omwenners al gauw benauwd in de hoers. Dan zitten we toch op een andere manier zitten we hier. En mijn man heeft gewoon angst en dat heb ik wat minder. Maar je kijkt nu heel goed naar de stammen. Bewegen ze. En nou, we hopen dat het goed blijft natuurlijk. Ik kan wel zien, dit op bjem binnen omwaait. En ja, dan kan ik me voorstellen dat de mensen hier enigszins wat in de angst zien. Nou, dan is het terecht dat we dit snel oppakken. Ik hoop toch met de crisis dat we de zichtbare rommeltakken wat oproemen gaan. En ja, van de rest, ik denk dat we hier nog wel even januari, februari mee bezig zijn. En dan met name de stoppen, de niet zichtbare skeren. Had je ook nog wat hout nodig voor de kachel? De gemeente Tietjerkstra-diel vindt het goed. Een tjenstelling dat gewoon oren gemeenten dat bewenners mij helpen mij opromjen.